Stel u zelf even voor, wie bent u en wat is uw functie binnen de Raad? Mijn naam is Loek Dame en ik ben fractievoorzitter van Fractie Dame. Dat is duidelijk. Hoe is het leven eigenlijk als raadslid in Heerlen? Ja, ik maak het al wat jaren mee. Ja. Ik ben een beetje bij de ouderen die inderdaad in de raad zitten. Ik vind het nog steeds een hele leuke hobby. Ik zie het ook als hobby, maar die hobby die wordt natuurlijk veel meer ingevuld door bepaalde zaken die ook in de stad spelen. En waar wij in ieder geval onze zeggenschap over mogen uitspreken. Nou, toch bezig zijn over Fractie Dame. Maar vertel eens wat over de Fractie Dame. Ja, dat is een beetje een verhaal wat in 2023 gestart is. Ik wil daar niet te veel over zeggen. We hebben een zaak gehad binnen de raad rondom de Eurohandelsonderneming. En toen heeft de fractie gemeend, want we maakten deel uit van de oudere partij Heerlen. De fractie gemeend dat wij eigenlijk zaken gedaan hadden die niet door de beugel kon. Hebben ze ons uit de fractie gezet. En met ons bedoel ik Peter Kastrop en ondergetekende. En we zijn toen samen verder gegaan in de raad als Fractie Dame. Oké. Nou, dan volgend jaar staan de gemeenteraadsverkiezingen weer op het agenda. Kunnen mensen uit Heerlen volgend jaar op jullie stemmen? Nou, dat is nog niet helemaal zeker, want wij zijn ons nog aan beraden of het inderdaad zinvol is om als politieke partij dan verder te gaan. Maar daar zitten natuurlijk nogal wat haken en ogen aan. Daar moet je natuurlijk een aantal zaken goed op de rails hebben staan. En daar zijn we ons op dit moment over aan beraden of dat kan. En of die inderdaad ook op die manier zoals wij denken ingevuld kunnen worden. Dus het is nog niet zeker of wij inderdaad volgend jaar aan de verkiezingen deelnemen. Dus dat wordt nog vervolgd? Dat wordt nog vervolgd, ja. Enig idee wanneer daar een duidelijkheid over is? Wij proberen in ieder geval voor het zomerreces, voor 1 juli, daar wat zekerheid over te hebben. Oké, nou duidelijk. Nou ja, dan iets wat heel erg hot is hier in het zuiden. Zuiderland. Hoe nu verder? Hoe verder met de alliantie? Ja, het grote probleem op dit moment is, en als ik terugkijk, we hebben nogal wat activiteiten, acties enzovoorts ondernomen om maar 1 ding te bereiken. En dat is het ziekenhuis volwaardig te behouden. Wat jammer is, we hebben 18 maart, als ik het uit mijn hoofd zeg, een bijeenkomst gehad, ook met de voorzitter van het college van bestuur, de heer Jongen, in de raad. En daar is een discussie geweest. En dan blijkt toch inderdaad na die discussie dat er geen opening is om gezamenlijk te kijken op welke manier dat we toch in ieder geval ook dat ziekenhuis kunnen behouden zoals het er nu uitziet. We hebben de tijd tot 2030. Dat is best wel een flinke periode. En het meest jammere wat ik vind is dat er nu een aantal partijen binnen de Heerlense gemeenteraad uit die alliantie zijn gestapt zonder dat ze met de rest van de participanten gesprek hebben gevoerd om eens te evalueren van waar staan we nu, hoe is het gegaan, wat is goed gegaan, wat is fout gegaan en hoe nu verder. Dat vind ik jammer, dat heeft men niet gedaan. Wij werden overvallen door de besluiten die die partijen genomen hebben. En we hebben in ieder geval voor aanstaande woensdag een motie die op de agenda staat, waarin we de raad en ook het college vragen achter een volwaardig ziekenhuis in Parkstad te staan. Ja, nou ja, duidelijk. Het is toch wel een groot punt, dat ziekenhuis. Maar ja. Wat zegt u zelf daarvan? Nou, weet je, wat ik het meest belangrijke vind, is dat als we kijken naar toch de vergrijzing die ook in Parkstad toeslaat. En als ik kijk naar de zorg die we dan moeten leveren voor mensen die afhankelijk zijn ook van het ziekenhuis. Ik noem een voorbeeldje. Ik woon in Rimburg en ik heb geen auto. Dus ik ben geweest op openbaar vervoer. Dan moet ik eerst naar Rimburg, van Rimburg uit moet ik eerst naar Heerlen, naar station Heerlen. En van Heerlen uit naar Sittard-Geleen. Ja, het zou best wel eens kunnen zijn dat de afstand veel te lang duurt en dat fataal is. Ja, nou, dat laten we. Als we kijken naar onze regio, bij 250.000 inwoners, ja, dan zeg ik, als ik kijk naar andere regio's in het land, er zijn regio's die ook zoveel inwoners hebben, die hebben zelfs 3 ziekenhuizen. We hebben er al 2 moeten inleveren. Ja. Kerkrade en Brunsum. En nu dit ook nog? Dat kan echt niet. Volledig mee eens, moet ik zeggen.
Dan, u zei net, u woont nu in Welte, hè? Ja, ik woon sinds 1 juli, vorig jaar, dus 1 juli aanstaande een jaar in Welte. En dan maak je ook een beetje gebruik van de gemeenschap van Welte. En dan kijk je van, nou, wat zou nou in Welte inderdaad nog nodig zijn om het dorp, zoals het wordt genoemd, het dorp Welte, een beetje te verstevigen. Waar we in Welte tegenaan lopen, is dat er een gemeenschapshuis staat wat niet meer anno 2025 is. Daar moet echt aan gesleuteld worden. En er is in ieder geval een stichting die daarmee bezig is. En die hebben ook een plan gemaakt om dat in tweeën te knippen. Voor na de carnaval 2026 een gedeelte. En een tweede gedeelte na de carnaval 2027. Maar daar zijn natuurlijk financiën mee gemoeid. Als ik kijk naar de multifunctionele accommodatie Bekkerveld, dat heeft meer dan 10 jaar geduurd voordat dat eindelijk gerealiseerd is. Dus ik heb zoiets van, ja, we moeten niet weer 10 jaar aan een gemeenschapshuis in Welte sleutelen om dat weer up-to-date te maken. Verenigingsleven staat helemaal achter een upgrading van het gemeenschapshuis. Het programma, als je kijkt naar het programma in het gemeenschapshuis, de hele week vol. Dan kun je bijna niets meer tussen duwen. Dus wat dat betreft verdient die wijk ook een fatsoenlijk gemeenschapshuis. Dat is 1. 2, ja, we hebben nogal wat problemen gehad met de voetbalvereniging Weltania. Daar zijn we ook als raad bij betrokken geworden. En als je kijkt naar het ledenaantal, Weltania heeft bijna 400 leden. Er staan er nog op de stoep, maar die kunnen ze niet inschrijven, omdat de accommodatie er niet toereikend voor is. Dus wat dat betreft heeft de wethouder wel toegezegd dat er nog een kunstgrasveld bij komt. Maar daar moet wel wat vaart achter gezet worden. En niet over de verkiezingen heen geteld worden in 2026. Want dan weet je nooit of dat het dan nog gerealiseerd wordt. Ja. En dan heb je natuurlijk nog de marechaussee, de kazerne. Die staat te koop, heb ik begrepen. En ik hoop dat die binnenkort in ieder geval ook verkocht wordt. En dat daar in ieder geval iets in gerealiseerd wordt wat ook de wijk ten goede komt. Maar daar is nog niks over duidelijk. Er is nog niets. Op dit moment heb ik daar verder nog geen gegevens over. Ja. Dus als ik goed begrijp, dat de aanpak van het gemeenschapshuis, dat is een prioriteit. Het gemeenschapshuis dat heeft echt een upgrade nodig. Wij horen dat ook van verenigingen die er gebruik van maken. En dat is het hart van de wijk, het hart van het dorp. En daar moet echt iets aan gebeuren. Maar niet op de lange termijn, maar op de korte termijn. Oké, nou, het zijn goede plannen, wat ik zo hoor van de fractie. Nog iets wat u zelf zegt van, nou, dat wil ik nog even kwijt aan de luisteraars, de kijkers van RTV Parkstad. Nou, wat ik nog even kwijt vanuit mezelf wil, is, ik ben een groot voorstander van het dialect. Ik zit in het bestuur van de Veldeke Heel en omstreken. En we hebben dit jaar een actie die we op touw zetten in het kader van het 25 jaar bestaan van het woordenboek. 24 jaar bestaan van het woordenboek. Oké. En we willen daar in september ook aandacht aan schenken door middel van wederom een dicté. We hopen dat we dat in de raadzaal kunnen doen. Daar zijn we al hard aan het schrijven. En we hopen dat in ieder geval voldoende mensen daaraan deelnemen om dat dialect echt staande te houden. Het is een stuk erfgoed wat we inderdaad niet kunnen uitvlakken. Lijkt me een heel leuk initiatief. En wij als RTV Parkstad willen daar heel graag aan meewerken. Ik zal in ieder geval contact met jullie opnemen als het zover is en als we het plan volledig hebben. Ja, super. Nou, meneer Dame, hartelijk dank voor het komen naar de studio van RTV Parkstad. En we wensen jullie heel veel wijsheid en heel veel succes als jullie meedoen aan de verkiezingen. Dank je wel.